Vandaag maak ik een stadswandeling door Gouda. Gouda, strategisch gelegen aan de samenvloeiing van de Gouwe en Hollandse IJssel, ontleende zijn middeleeuwse bloei aan de binnenvaart. In 1272 verkreeg de stad stadsrechten en tegen het einde van de middeleeuwen was Gouda de 5e stad van Holland. De historische binnenstad pronkt met monumenten zoals het Stadhuis en de Sint-Janskerk. Wereldberoemd is Gouda om zijn Goudse kaas en zomers verhandeld op de toeristische Donderdagse kaasmarkt, maar ook om bier, kaarsen, pijpen, goudsplateel, stroopwafels en het sfeervolle lichtfeest Gouda bij kaarslicht. Het gebied, oorspronkelijk drassig moerasbos, vermeld vanaf 1000, werd vanaf de 11e eeuw ontgonnen. De naam Gouda verscheen in 1143. Cruciaal was de verbinding van de Gouwe met de Oude Rijn en de ontwikkeling van de Jesselmonding tot haven, beschermd door een 14e-eeuws kasteel dat na de Geuzenverovering in 1572 werd gesloopt. Na stadsbranden, economische fluctuaties, het rampjaar 1672 en pestepidemieën bracht de 19e eeuw industrialisatie, spoorwegaansluitingen en het einde van de stadsmuren. De 20e eeuw zag verdere stadsuitbreiding en herstel na Tweede Wereldoorlogsbombardementen. De Waag, ook wel de Kaaswaag genoemd, is ontworpen door Pieter Post, 1668, staat op de markt. Oorspronkelijk voor diverse wegingen, nu het Gouda Cheese Museum. Het gebouw heeft een relief van Bartholomeus Egges en beïnvloedde via een gevelsteen de hoogte van naburige panden. In 1395 verwierf Gouda het marktveld voor een nieuw stadhuis. De bouw, gestart in 1448 en vertraagd door geldgebrek, gebruikte Belgische kalksteen op eiken vlotten en werd in 1459 voltooid. Ooit omringd door water, kreeg het in 1603 zijn renaissancistische bordes. Sinds 2012 heeft het zijn raadsfunctie verloren, maar blijft een iconisch monument van Gouda. We zien de imposante Sint-Janskerk in Gouda, een monumentale gotische kruiskerk, wereldberoemd om haar goudse glazen en met 123 meter de langste van Nederland. Haar 15e-16e eeuwse pracht kent een diepere historie. De kerk is gewijd aan stadspatroon Johannes de Doper. Nu wandelen we door het sfeervolle straatje achter de kerk. Hier passeren we de historische Lazaruspoort, eens toegang tot het leprozenhuis, en zien de nabijheid van de voormalige motte, het kasteel van Gouda. Het Zwanenburgshofje, Hofje van Barmhartigheid, gesticht 1692 uit Elisabeth Bars nalatenschap voor oude vrouwen, nu begeleid wonen aan de Groeneweg. Korenmolen Het Slot, herbouwd in 1832 op een voormalige kasteellocatie, maalt met wind en elektra. De gemeente is eigenaar. De Malle Gatsluis in Gouda.
Een schutsluis met hefdeuren verbindt Hollandse IJssel en Turfsingel. De Barbara-toren is het restant van de afgebroken kapel van Sint Barbara Gasthuis. De Goudse visbanken, 2 overkapte galerijen, visbank en korenbeurs uit 1588 aan de Gouwe. Oorspronkelijk voor visschoonmaak en verkoop. De visbank voor Gouwenaars, korenbeurs voor externe. Kenmerkend zijn de Dorische zuilen. De banken werden begin 20e eeuw van sloop gered. Ik eindig deze wandeling in het Van Bergen-IJsendoornpark. Dit stadspark, geschonken door de gelijknamige burgemeester in 1895 als wandelpark, kenmerkt zich door Engelse landschapsstijl met slingerpaden. In 1911 volgde de strakkere uitbreiding Nieuwe Park.